Ja, goeie. Welkom weerom bij de podcast Wraksel je mij het wit en mij de vraat. Dit is nou de 4e serie en dit is de 2e episode daarin. Dit gaat over de lessen van de slange en de eind van het paradijs, de Sûndefal. We gaan lezen in het boek van Genesis, het eerste boek in de Bibel, de hoofdstukken 2 en 3. En we beginnen bij hoofdstuk 2, het 15e vers. God de Heere nam de minske en joeg hem een plak in het hof van Eden, om dat te bearbeiden en daarop te passen. En God de Heere hield de minske, alle bjemmen in het hof meestal vrij van eten, maar de beem om te weten van goed en kwaad, daar meest net van eten, want de dijs dat daarvan eet, zult grif sterren. God de Heere zei, het is net goed dat de menske alleen is. Ik zal een help voor hem meidje die bij hem past. Doet God de Heere alle dieren op het veld en alle vogels in de lucht vormen hier uit de ierde, liet er ze bij de menske komen om te zien hoe die haar benemen zou. En zat de menske elk libbene wêzens beneemde, zo zou er heten. Zo joech de menske namen aan alle vee, aan de vogels in de lucht en aan de wilde dieren op het veld. Maar een help die bij hem paste, vond de menske net. Toen liet God de Heere een diepe sleep op een menske vallen. En wiels er slepte, nam er een van zijn ribben en maakte dat plak weer dicht met vlees. En van de ribben die er uit de menske genomen hier, bouwde God de Heere een vrouw en die bracht er bij de menske. Toen zei de menske, deze keer is het been van mijn beente en vlees van mijn vlees. Maar ninne zal ze eten, want uit de man is ze nomen. Daarom gaat een man bij zijn heit en mem wij en hing het zijn vrouw aan en ja worden vol Slange een. En de menske en zijn vrouw wienen beide neken, maar ja skammen haar net varen war. Hoofdstuk 3. Nou wie de slange gewiekster als alle andere dieren van het veld, die God de Heere makke heer. Die zei tjene vrouw, had God weer zijn dat je me van geen een van de bjemmen van het hof eten meie? En de vrouw zei tjene slange, wie meie eten van de beemvruchten in het hof? Maar van de vruchten van de beem die midden in het hof staat, had God zijn, daar meie je net van eten en daar ek net aankomen, oors zullen je me sterren. De slange zei likwijls tegen de vrouw, jem zullen weer net sterren. Maar God weet wel dat de dijs dat jem daarvan eten, jemme de eigen iepen gaan zullen en dat jem dan als God wezen zullen en weet hebben van goed en kwaad. Toen zegt de vrouw dat de beem goed weer om van te eten en dat er een lust voor de eigen weer. Ja, een onlokkelijke beem om oordeel te krijgen. Dat ze naam van zijn vrucht en eet. Ja, joeg ervan aan haar man die bij haar weer en ek die eet. Toen gingen haar beide de eigen epen en je waren gewaar dat ze neken wienen. En je knoopten 4 bladen aan en war en maken haar zelfs skeltjes. Toen jedden ze in een wien oer die het lood van God de Heere terug het hof gaan. En de menske en zijn vrouw verschoelen haar voor God de Heere tussen de bjemmen in het hof. Maar God de Heere roept de menske en vreeg hem, waar biste?
In deze episode wil ik gaan naar 6 punten. Het eerste neem ik in het hof van Eden. Het tweedens, Adams ferantwurdlikheden. Tweedens, de aanval van de slange. Vierdens, Eva bedragen. Vijfde, Adam werd bestoken. En de laatste, oorwagings voor nou. In het eerste plak dus, in het hof van Eden. In het begin skoep God de hemel en de ierde. En de Bibel zegt in 6 dagen had God als het ware die ierde aankleid met alle grien en met beesten en aan een ek met de minske. Zo bewerken er de ierde en volle er haar met goede dingen, voor zijn nocht en tot zijn glorie. En God zei dat het tegen goed weer. En als kroon op een skepping had God de minske makke, nevens zijn eigen likenis. En joech hem zijn libbene door Gods geest. En God maakte een speciaal plek voor hem rij, het paradijs. Een tiere mooie tuin met alle gerbemte God en goed eten. En zo liet God meteen Adam die mooie tuin zien en liet hem de vruchtbomen zien en vaak de bijenstruiken en oorgrien God werd er van eten koe. Maar er waren ook 2 speciale bomen in de tuin, één voor het libbene en de oren met een waskoging voor de vlok. En die laatste boom die wordt neemt de boom van de kunde van goed en kwaad. En dit wie de boom van God zelfs. Want God is diegene die het te sissen had over wat goed is en wat kwaad is. En daarom was Adam en later ook Eva hem respecteren en zijn heiligen serieus nemen terug van die boom af te blijven en de vrucht daarvan net te eten. En dat is dan vanzelfs ook een van de verantwoordelijkheden voor Adam. En zo komen we bij het tweede punt. Wat waren de taken en de verantwoordelijkheden voor Adam in het hof? In het eerste plek wordt er zijn dat er de tuin moet verzorgen. En we weten net correct wat er daar aan doen moet, maar hij moet ervoor zorgen dat de bomen en de planten goed bedijen in het paradijs. Maar er wordt ook zijn dat er de tuin bewijzen moest. En dat betekent dat er al kwaad weer buiten de tuin. En het wie Adams taak om het kwaad buiten te houden. En zat we al zijn hebben, Adam kon eten van alle vruchtbomen, maar net van die ene boom die een heilige boom weer alleen voor Heit God en daar moest er afblijven. En vanzelfs, als er later een vrouw krijgt, dan moet er haar ook onderwijzen om het wet van God te gehoorzamen en daarna te leven. En dat ja ook net de boom aanrekt en van zijn vruchten eten wil. Hoewel God de schepping tegen goed neemde, zullen we hier al 2 dingen die net goed binnen. In het eerste plek wat we krijgen zeggen is dat er kwaad is dat Adam buiten moet houden, want hij moet het hof bewijzen, want het Hebreeuwse woord hier is shamar. En dat wil zeggen dat er kwaad is dat er buiten houden moet. God is dan de auteur van de schepping en daarom had hij ook de autoriteit over de hele schepping en ook over ons. Maar Adam neemt de beesten en hij neemt ook de vrouw, maninne.
En daarom, zei broers Wolkie, had Adam ek ferantwurdlikheid en gezag oor zijn vrouw en oor zijn huishouden. Want hij moet haar onderwijzen en dat betekent altijd dat ek gezag wezen moest. Om zijn woorden te respecteren en niet te volgen. En nu is het zo dat Adam in de eerste plek verantwoordelijk is en daarom wordt er letter ook in de Romeinenbrief zijn in hoofdstuk 4 vers 12 dat het kwee de wraad inkwam terug een man. Nu komen we bij de slange. In de introductie hebben we al zien dat er kwee weer, dat er een Satan weer en een slange. En nu al in het tweede hoofdstuk van de Bibel leren we meer over deze slangen en over deze Satan. Hoe het er te werk gaat en wat zijn listen binnen. Want het is zijn doel om het keninkryk van God aan te breken. En de mensen die het schepen binnen neffen zijn beeld om die bij hem wij te loeken. De slange wordt sloeg genoemd. Want hij weet hoe het er te werk gaan moet. En daarom gaat er ook naar Eva toe. Want Eva had het woord van de Heer net zelfs jet, alleen nog indirect via haar man Adam. En daarom is de waskoring bij haar secundair, want je had net direct de woorden van God zelfs jet. En dan is het extra dat Adam eerder naar zijn leefste luistert dan naar de slange die hem thuis spreekt. En zodoende wist de Satan hoe er het aanpakken zou om eerst naar Eva te gaan en dan het aan Eva oor te laten om haar man erin te luisteren. En we zorgen dat de slange de vrouw thuis spreekt en dan met zijn woorden de woorden van God te verdraaien als wie het zei dat je net van de vruchten van de bomen eten mochten. En zo komen we bij het vierde punt, Eva bedragen. De vrouw harket naar de slange en stiert open voor zijn woorden. Ze gaat het peteer aan met de slange en dat wie al verkeerd, want nu stiert je open voor de bedreigings en de listen van de slange. Ja, Eva denkt dat je goed docht terug de slange erop te wijzen dat hij de woorden van de Heer net goed zijn had. Maar dan weet de slange dat hij haar te pakken had en dan stiet je open voor zijn listen en zijn bedrog. En dan dwaat er echt geen Eva te zeggen dat je het woord van de Heer net goed begrepen had. Want zo is het net. Je zullen net het eerst jaren, maar je zullen er beter van worden. Want je kan het dan worden zoals God. In het weten van goed en kwaad. Ja, Adam en Eva hebben het goede zien, maar nog net het kwaad. En dat zal nu komen. En zo kwam Eva. En zo bracht de slange Eva te het twijfelen aan het woord van God. En zodoende begon je echt te twijfelen aan de goedens van Heit God. En dat het wel eens wezen kon dat hij min weer en het goede net mij hadden voorheer. En dan wil je echt graag worden zoals God en zelfs de macht in handen te hebben en te beslissen wat goed en wat kwaad wezen zou. En zo worden er in haar hart zondige langsten en opstandige pijnzen aanwakkeren. En doe wat ze klaar maken om te zondigen en te dwaan wat de Heere God verbeen hier. En daarmee bracht ze haarzelfs en haar man en de hele schepping in problemen terug de relatie met Heit God aan te breken en stukken te maken. Satan zelfs
wie eerst al in de problemen in zijn opstand tsjin God in de hemel. En doe water met de duivels uit de hemel wijkelderen, naar de ierde ta. En zat we vaak zeggen, ik in mensen om ons heen, dat een die het kwade leert en zelfs in de problemen komt, dat die ik graag oren daarbij lukken willen. En het voorstelt alsof dat het mooiste en het meest verstandige is. Dat nou wil de Satan ook de mensen daarin belukken. En zodoende gaan er naar Eva toe. Zodat dan ook Eva haar man daarbij lukken kon. In de opstaan tsjin Heit te God. En wat dacht de man? Zal er Eva volgen? Als net? Nou, we weten het. Hij deed het al. En dan komen we bij het 5e punt. Adam, waar bist u eens? We lezen in Genesis, ze nam daarvan en eet daarvan en joech er ook van aan haar man, die bij haar weer en hij eet daarvan. Dat is wat rätselachtig. Hoe kon het dat de slange Eva tasprutst en haar bepraten, wilst Adam bij haar weer? De Bibel zegt niet over Adam wat er deed of wat er zei in dat geval. Hij is aanwezig en hij is afwezig. Hoe kan dit toch? Het lijkt erop dat Adam zijn verantwoordelijkheid ontwijkt en dat er net dacht wat hij zelfs doen moet om dit tsjin te houden. Waarom dacht er het? Wil er zijn vrouw vrij laten om zelfs een beslissing te nemen? Dat kan vaak wel goed lijken in onze tijd, maar we weten in het verband van het woord van God dat dit verkeerd weer. Adam weer verantwoordelijk en hij zijn vrouw hier het tsjin spreken moeten en tsjin houden moeten. De Bibel zegt tsjin ons en Jezus zegt tsjin ons dat we ons Heit God meer lief hebben moeten dan alle mensen in ons familie en in ons vrienden. Ja, zelfs uw eigen man en uw eigen vrouw. En dat dacht Adam hier net. Maurits Cornelis Escher weer binnen in Ljouwert in 1898 en hij verstoor in 1922. En hij wie een van de werelds voornaamste grafici. En hij maakte ook op zijn minst 2 etsen van het verhaal van de Sûndefal. Hier heb ik ze op het scherm gezet. In tegenstelling tot andere kunstenaars liet Escher hier zien dat Adam wel bij Eva is, maar dat er een dogs afzijde gaat. En daarin zullen we dat Escher ook wrakselen had met deze woorden in Genesis 2. Dat hoewel Adam bij zijn vrouw weer, dat er dogs eerst niet deed. Hier hebben we de 2 afbeeldings over de Sûndefal die Escher maken had. En in de eerste zullen we dat de slange poortjes had. Want Escher weet dat de straf op een slange wordt dat er in het stof ronddollen moet. En daarom had er de slange van de Sûndefal poortjes jong. En we zeggen dat Adam hier de wol bij zit, maar het lijkt erop dat er net goed weet wat er met de situatie aan moest of wat er hier doen moet. Maar, dat wil zijn heren, dat is net goed. In het tweede plaatsje zullen we dat Adam stiert, maar hij keert even de regen toe en de ene hand had er van zijn gezicht, wils de andere hand een voest maken. En het lijkt erop dat er zeggen wil dat Adam het net dwaan wil, maar dat er dogs niet dwaan kan. Nou, dat binnen vanzelfs maar interpretaties van Escher en ook van mij. Maar we weten al dat hier Adam en Eva beiden verantwoordelijk binnen. Eerstens Eva, omdat ja naar de slange luistert
en dan ek van de beam eet, en dat je ek dit aanbiedt aan haar man, maar Adam, omdat hij verantwoordelijk is, maar hij staat er passief bij, en hij houdt haar net zien, maar hij geeft mij haar mij, en eet ek van de vrucht wat er afbloeien moest. Nu komen we bij het laatste punt. Oorwagings voor nou, joete die. Gods vijand beziekt om Gods keninkryk te vernietigen door zijn gezag te ondermijnen. One van zijn listen komen hier al in beeld in het tweede hoofdstuk van de Bibel. En wat deed de slange daar? In de eerste plek het woord van God verdraaien. In de tweede plek God schijnletten als egoïstisch en min, in steed van stadig tot de griemen en oorvloedig in de liefde, zoals de Bibel het zegt. En tweedens, hij schildert God aan als min, omdat de zonde net verjaan wil van de jongen die erop uitbinnen om zijn keninkryk te vernietigen. En dan, ook dat de Satan grote zijningen ontjeet aan de lui die weigeren om Gods heerschappij te omarmen. Want dat is toch de enigste weg naar wereldlijk zilgens, vreugde en liefde voor de mensen. En dan zullen we ook bij de slangen het deel praten van het gevaar van de dekonstruksje, die de mensen zelfs doen, door de weigeren om te leven met uw heite God, die uw waardigheid, libbene en alle goede dingen jong had. Zoals Paulus het ook zei op de Areopagus. Door de hele Bibel heen en ook door de kerkgeschiedenis zullen we hoe de slangen door de mensen werken om het leven in God, het betrouwen in God en het navolgen van zijn woord tsjin te gaan om daarmee ook het leven en de kerk aan te breken. En hoe doet er het? Dat begelijks als eerstens persoonlijke gevoelens worden verheven tot gezaghavend voor haarzelfs en voor de hele mensschap. En tweedens als karikaturen van Bibel auteurs of haar geschriften en leringen worden tolereerd of aanmoedigen onder de christenen en in de kerken. En tweedens dat bad als we de Bibel net likstellen met aan het woord van God, maar dat u verteld wordt dat de Bibel alleen nog het woord van God bevatt. En we zullen dat ook als mensen de liefde van God beklammen, maar niet weten willen over Gods heiligheid en zijn grote griemen over de zonde. En ook als kerken eigentijds wezen willen, maar beslist net confronterend, like als Jezus en zijn apostels dat al dienen. En ook als we in de kerken net meer praten met over valse leer en ketterijen. En ook als mensen die waskagen over de afval in de kerken het zwijgen opleiden wordt, omdat de eenigheid van de kerken bedriegen zal. En ook als kerken alle nieuwe opvattingen tolereren willen, maar toch net de zaken waar de kerken 2000 jaar het over eens wienen. En als mensen die beweren christen te wezen, haar eigen interpretaties van de Bibel herkennen en maaien, zelfs als die baseren is op persoonlijke gevoelens of de joodse populariteit in een vraag om ons heen. En tsjin, als de apostels in haar schreeuwen zien worden als mensen die benamen beïnvloeden wienen door haar seculiere of joodse cultuur, los van of tsjin Gods wil in. En laatstens, als christenen leeuwen dat de mensen die God net ziekje eens beter weten
wat goed is voor us alle keren dan de apostels van us Jezus de Christus. Nou, dat wie een lange lijst. En we moeten daar verder over praten. Hier is een proteïne dat wie ik zien ha en ervaren hebben in verschillende landen en plakken en kerken. Wie moet de reis staan en de eigen iepen houden, want de duivel geeft roem om de kerken van God aan te breken, wilst er nog de tijd had. Denk hierover en bid hiervoor en oor dat er vernijing komen mij in al de kerken en christenen die dwaande binnen om het leven en de kerken te dekonstrueren. Want de oren keer.